Dit is eigenlijk het kerngebied van de wolf, hè? Dit gebied? Ja, dus die schapen die overnachten hier ook gewoon. Ja. En je ziet dat er ook een extra hoog stroomraster omheen staat. Maar dit raster is wolfwerend? Ja, qua hoogte en qua stroom, ja. Ja. Bij ons in het gebied overnachten de schapen gewoon. Hè? Die staan echt regelmatig midden in het kerngebied, hele nachten. Maar bijna elke nacht komen de wolven even kijken. Ja. Even zo... Ja, lopen er eventjes ruim omheen en dat gaat gewoon goed. Ja, daar de borden van de A12, hè? Ja. En daar Oberhausen, Zwolle, Arnhem. En die kant dan Utrecht. Maar dit is sowieso territorium van de wolf. Ja, we hebben dus camera's hangen. Ja. We hebben 1 mooie dagopname. Dat hij echt wel eventjes een wolf waarvan we niet weten welke... Die kende ik niet in ieder geval, dus zei me niks. En die zit echt voor het ras, die zit een beetje de maat te nemen en dan hangt hij er ook overheen. Op deze beelden zien we hoe wolven het Jack P. Thijssen-ecoduct gebruiken om vanuit Planken-Wambuis naar Wolfhezen te trekken. Voor alle duidelijkheid, op dit hek staat geen stroom. Het hek is alleen bedoeld om zwijnen tegen te houden. Alle andere dieren, zoals herten en wolven, kunnen er overheen. Een paar jaar geleden hebben we met jou gedraaid bij Planken-Wambuis, hè, deze kant. Ja. Over de roedels gehad. Hoe staat het daar nu mee? Afgelopen december, dus eind 22, ik weet nog de dag zelfs, 18 december, hadden we een wolvin op beeld, waarvan we zeiden, hé, die kennen we helemaal niet. En op tweede kerstdag vonden we dubbelspoor. Dus hadden we zoiets van, 2 wolven, dat is spannend. Nou, en die hebben in het voorjaar welpen gekregen. Voor zover we nu, wat we in beeld hebben, zijn er 7. En ja, daar gaat het goed mee. Toen heb je het ook gehad over de impact van wolven in je gebied op edelherten. Toen vertelde je, we jagen al een seizoen niet meer. Ja, en er is nu weer een seizoen bijgekomen. Dus we doen nu al 2 jaar helemaal geen beheer meer van grote hoefdieren. Nee. En wat voor dieren zijn dat die je dan niet meer... Ja, dat zijn de wilde, in dit gebied, hè, de wilde zwijnen, de edelherten en de reeën. Wordt niets meer geschoten? Nee. Toen was het zo, vertelde je, we tellen helemaal geen jonge dieren. Ja. Die oude dieren zijn er, maar die jonge dieren zijn er gewoon niet. Terwijl normaal waren er dan wel 40 of zo. Nou, wat je nu ziet is dat in het kerngebied van ons er geen kalveren zijn. Nee. Die zijn op. Die worden gevangen door de wolf. Maar in het gebied eromheen, dus wel in hetzelfde territorium, maar ruimer eromheen, daar worden wel allemaal kalveren gezien. Ja. Dus die herten worden ook steeds slimmer. En die interactie tussen die prooidieren en dat roofdier, die predator, ja, die zijn al lang met elkaar in balans. Dus het ligt niet op de loer dat opeens de hertenpopulatie helemaal inklapt, Nee. omdat die wolven veel te veel jongen eten. Nee, en ik kan niet tegen jou zeggen hoe het er over 10 jaar uitziet. Nee. Maar dat we een andere populatieopbouw krijgen als dat wij verzonnen hadden, ja, dat is wel een zekerheidje. Ja. Ja. Dus dat lijkt me een wat natuurlijker opbouw van de populatie. Want wij hebben het is allemaal mensenwerk. Hoe volg jij de discussie over de wolf in Nederland? Kan dat wel? Al die slachtoffers, schapen? Ja, wij zien hoe die wolf actief is in het ecosysteem. Hoe langer die er is, hoe meer ik besef hoe we hem gemist hebben in dat systeem. En je kunt wel blijven focussen op dat ene probleem wat er is. Mm-hmm. Maar dat probleem is op te lossen voor een groot deel. Ja. En dan moet je gewoon je vee beschermen. De aanvallen die gebeuren op schapen, dat zijn bijna altijd onbeschermde schapen. Hier, de schapen hier van de Edische schaapskudde, die staan 365 dagen per jaar staan die buiten. Ja. Of ze staan ergens midden in een natuurgebied, omdat ze overdag met de herder het veld in zijn. En 's nachts staan ze ergens midden in het gebied te overnachten. Dat gaat allemaal goed. Ja. Ja. En dat heeft alleen maar te maken met het feit dat we ze goed beschermen en dat er goede wolfkerende rasters omheen staan. En je zegt, we hebben hem gemist. Ja. Waarin hebben we hem gemist? We hebben hem gemist in een
een ingeslapen systeem waar de prooidieren allemaal met een volle buik een beetje liepen te gapen en rondliepen te kuieren. Ja. En die nu allemaal weer wakker zijn, waar geselecteerd wordt op sterkte, gezondheid, dapperheid, slimheid. Dus die diversiteit die wordt nu bepaald door de dieren onder elkaar in plaats van door ons. Want die normen van ons die sloegen helemaal nergens op. Nou is het natuurlijk wel zo dat we natuurlijk in Nederland veel dieren beheren. Ja. Herten, zwijnen, we schieten vossen als ze de grutto in de weg zitten. We zagen bomen om waar geen buizerd mag gaan zitten, ook voor de weidevogels. Is het in theorie dan heel vreemd te zeggen, ja, maar dat dier dat gaan we op een dag ook. Hè? We schieten bevers in Limburg. Is het dan raar om te zeggen, die wolf, daar mogen we nooit aan zitten? Ja, maar die wolf is een toppredator. En wat doen toppredatoren? Die reguleren zichzelf. Ja? Maar dan moet je ze wel de kans geven om zichzelf te reguleren. Want de beperkende factor voor een wolf is territoriumgrootte. Ja? Dus dat is al een concurrerende factor. Nou ja, dan zeggen mensen ook, ja, Nederland is te klein voor al die wolven. Ja, maar dat kun je roepen. Ja? Maar het is nergens op gebaseerd. Want die wolven zijn het toch? Ja. Die wolven vinden het niet te klein. En je gaat hier gewoon een aantal roedels krijgen. Ik heb geen idee hoeveel. Nee. En die vormen territoria. Maar die territoria worden constant, dat is ook dynamisch. Hè? Die territoria worden groter, worden kleiner, afhankelijk van voedselaanbod. Ja. En er is niet voor iedere wolf plek. En die wolven gaan vertrekken. En als wij zorgen dat ze niet bij de dieren komen waarvan wij willen dat ze er niet bij komen, dan gaan ze of dood van de honger, of ze vechten elkaar de tent uit en ze nemen territoria over. En zo zul je altijd zien dat is ook de dynamiek van een toppredator. Dus de dynamiek van de natuur. Het ecoduct verbindt natuurgebied Planken-Wambuis, links in beeld, met Wolfhezen, rechts in beeld. Ook herten maken er gebruik van. Ja, kom maar mee. Staan. Oh ja. Edelhert. Ja, edelhert. Hier. Zie je het? Hier zit een kalf bij, hè? Hier zien we iets opmerkelijks gebeuren. Er verschijnen mannelijke exemplaren. Tot nu toe bleven mannen en vrouwen gescheiden en kwamen ze alleen tijdens de bronst bij elkaar. Dit gedrag hebben we nog niet eerder gezien. Sinds de wolven er zijn, gemengde roedels. Oh ja? Ja, vrouwtjes zoeken de bescherming van de mannetjes met de geweien. Ja. Dus dat is een natuurlijk gedrag. Dat leiden we eruit af, omdat we het namelijk nooit zagen totdat de wolven er waren. Ja. Dus dat impliceert dat het door wolven aanwezigheid is. En je kunt natuurlijk niet precies aan ze vragen waarom ze nou samen gaan lopen, maar wij denken dat dat het toch is. Nou, wat leuk dat we dat gelijk zien.